Ja. Dubbele strip. Ja, 5 gaatjes uit er. Nou, mijn grote hobby is meccano bouwen. En dat is een technisch constructiespul. Mooi schroefjes, boutjes en alles wat daarbij heeft. En dat is al mijn hele leven de grootste hobby die ik heb. Nou, ik doe het al vanaf mijn 14, 15e jaar. Wat ik het mooie vind aan meccano bouwen, je bouwt iets, technische dingen, het beweegt, het maakt ook geluiden en je kan het zo groot en zo klein bouwen als je zelf wil. Van een heel klein modelletje, van een autootje tot een enorme torenkraan. Ja, dat doe ik wel, maar als je 1000 boutjes hebt, dan is er wel eens in je mis vanzelf. Ja. Het is wel iets die denk ik. Ja, dat is het zeker. De gemiddelde leeftijd van een meccano-hobbyist die zit toch al rond de 70 jaar. Ja. Dus dat, nou, ik ben een van de jongste. En dan ben ik 62. Dus ga maar na. De oudste zit al dik in de 80. Wij hebben een meccano club Gelderlandelijk en dan zijn er 8 tot 10 Frieske leden. Dus Gin Oermaai zit 20% van de leden van Friesland. Ja, nou zo kan je het ongeveer wel stellen. Ja, ja, daar ben we ontzettend trots op. Nou, dat is ik wel een trieste maai. Ja, dat is heel triest. Nou, wat je hier ziet, dat is een James Watt Beam Engine. En dat is een hele ouderwetse stoommachine. Die werd vroeger gebruikt in de mijnen in Cornwall. Nou, wat ik leuk vind aan dit model, er zit best heel veel bewegende onderdelen in. De techniek vind ik leuk. En het is best een heel attractief model om te laten zien tijdens beurzen en shows. Dit is een zogenaamde aardappel-inschuurlijn. Ik denk dat ik hier een lietse 200 uur aan werkt heb. Van dit model heb ik informatie opgekregen bij een fabriek die dit bouwt. Om te zien hoe dit werkt en neem maar op. En dan begin je te nabouwen. En deze besturingsbak van al die motoren die hierin zitten, die heb ik zelf maken. Hoeveel hier jou in de meccano nog? Nou, Zie je hier maken? 10, 20 jaar. Ik denk 20 jaar dat het dan wel gebeurd is met de meccano. Nou, 20 sowieso niet. Oké. Ik ben 66, dan ben ik 86. Ja, kan nog net. De handbreek. Nee, nee, het zie je niet. Dan is de zwang is eruit. Ja, dat is misschien wel waar.